Nou, er is een watertekort in de Noordwoldervaart. En we gaan nu met pompen, met een pomp van Van Hek. Die gaat vanuit de boezem gaat hij het peil in de Noordwoldervaart weer op peil brengen. En dat is ook voor de vele vis die in de Noordwoldervaart is. En verderop is nog een veenpakket omdat er bescherming is. En ja, daarvoor doen we het. Nou, ik zag dat het hier per dag erg zakte, het peil. Dus ik heb dat heb ik aangegeven, ook aan mijn leidinggevende, dat het niet goed kwam. Ja. En er zijn ook mensen uit de omgeving die hebben ook gebeld en die waren ook slim bezorgd. En dat het toch wel, die zagen ook wel graag dat er wat ging gebeuren, zeg maar. Ja. Ja. Waar liepen zij tegenaan dan? Ja, ook al omdat zij zagen ook op vissen dat het niet goed ging en dat de vissen begon te spartelen. Daar bij Zwolle, daar zijn een paar dagen geleden ook iets van een paar duizend vissen omgekomen, hè? Ja, dat klopt. Nou, en om dat soort taferelen hier te voorkomen zijn we tot deze oplossing gekomen. Okay. Ja. En qua verwachtingen, is het nog heel lang nodig, denkt u of niet? Nou ja, ik hoop dat het met een paar dagen dat we dit pand weer op peil hebben. En dan hopen we ook een keer op een buitje regen. En dat we weer gewoon ons goed gezind zijn dan. Ja. Ja. Het was hier nog niet echt veel buitjes aan de lucht, zeg maar. Nee, hier valt nog niets. Nee, klopt. Ja. Normaal is het hier een peil van 80 plus. Ja, als het normaal is en dan loopt de stuw ook een beetje over. Ja, we hebben nu een waterstand van 56 plus. Dus dat is een heel verschil. Ja. Dus misschien dat we nu in deze paar dagen niet helemaal tot die 80 plus, maar al komt er een goede 20 centimeter bij, dan is het al mooi.